Als hier vis zwemt, sjogge je dat net. Dat verhoort net wanneer het Jerazen een vismigratierivier leidt. Om het zat te meidje dat mensen dochs nog wat meekrijgen kunnen van al die hin en weer zwemmende visken, is er nou een plan bedacht. Ja, je krijgt als eerste in het beleefcentrum. Dat is het nieuwe gebouw wat in maart wordt geopend. Daar wordt het verhaal verteld van onder andere de vismigratierivier. Dus waarom is die er en hoe zit het in elkaar. En je vindt daar ook 4 tijdkijkers die als het ware het verhaal vertellen van de ontwikkeling van het landschap in de tijd. Die kinderhazen trollen dik hinnekuieren. Mij loert, tekst en beeld beduidelijk maken wat hier eens gebeurt. En ook de bunkers door mij. Als je door de Kopuren wandelt, dan heb je aan beide zijden daarvan een oude kazemat. En die kazematten zijn oude bunkers vanuit voor de oorlog. En daarin gaan we het verhaal vertellen van de vissen. Dus aan de zuidzijde dan is het zoete verhaal en aan de noordzijde het zoute verhaal. En dan vertellen als het ware de vissen in een soort filmbeelden, een soort moderne sprookjes worden dat. Dus dan kun je in de kazemat wandelen en daar het verhaal van de vissen horen. En aan de IJsselmeerkant komen er een soort van dit soort plierde visken in het water. 100 om correct te wezen. En omdat het tijazen ek aan dit stukje IJsselmeer komt, zocht het er nooit hetzelfde uit.